We're bringing small businesses back bigger and better than ever. There'll be big businesses by the time we finish. A lot of good things are going to happen. I just left a meeting at the White House. Right behind me is the Oval Office. Just left a meeting with our lenders. They want to bring this country back stronger than ever before. And they're lending money, and you know what you have to do. It's one of the best loans I've ever seen. The loan expires if you do a few things that are pretty easy to do, like hire people, keep your employees, keep them going. So, great meetings. It's going to be a great success. Waar Trump het dus over heeft is de 2300 miljard stimulusbill die de Fed nu doorduwt, dus Jay Powell. En dat zal enig effect hebben op de economische situatie, omdat nu alle slechte leningen en bedrijven nu worden geholpen door die stimulusbill. We gaan dus vandaag eerst nog even langs mijn portfolio, om te zien wat de invloed is van Trump en die stimulusbill op de aandelen die we nu hebben allemaal. En de risico's en de voordelen van het beleggen, dus de main top van de video. En ik wou het als laatste nog even over het nieuws hebben. Dus waarom Bernie Sanders uit de race is gestapt voor de elections en dat nu Biden overblijft. En ik wou nog even het politieke spel laten zien wat nu in Amerika rondspeelt. Eerst wil ik nog even snel bespreken wat in Amerika bezig is. Nou, we hebben het al even gehad over die stimulus van 2,3 triljard. Daarnaast hebben ze ook echt problemen daar op het gebied van unemployment rate. Daar hebben ze nu namelijk al 6,6 miljoen sinds 4 april. Het is nu al 7,5 miljoen. Dat stijgt heel hard. Dus gaan we dan nu verder naar mijn portfolio. Nou, we zien al wat er al enige verandering is geweest in mijn portfolio. Mijn huidige resultaat is nu ook al een stuk beter. Dan €1400 zie je nu in de min. In de laatste video was het nog 2300 was mijn huidige resultaat in de min. Je ziet nu voornamelijk dat de vastgoedbedrijven nog echt de enige zijn die nog achterlopen. Dat komt voornamelijk omdat alle vastgoedbedrijven natuurlijk ook winkelpanden in hun bezit hebben. En die hebben dus nu het probleem dat ze niet open kunnen zijn en kunnen misschien ook niet hun huur betalen. Dus dat zie je ook terug in de prijs. Daarnaast, je hebt nog een aantal banken die nog in de min staan. Maar wat je vooral nu ziet is dat de koersen gisteren, dus donderdag, enorm waren gestegen. Bij de meeste aandelen wel met 10%. En dat kan je ook bijvoorbeeld zien bij zijn Property Group. Dat was eerst €45. Nu aan het einde van de week is het nu weer €70. En dat is nu constant gaande. Nou, op het gebied van updates in mijn portfolio heb ik nog mijn growth percentage aandelen aangepast. Ik heb besloten om niet meer bij te kopen bij Tesla. Omdat in mijn ogen ik meer rendement kan pakken bij verschillende aandelen. Daarnaast heb ik ook al een vrij grote positie in Tesla. Dus ik heb nu voornamelijk Qualcomm, Carnival, TUI. En ik heb die alle drie al aardig goed besproken. Maar voornamelijk Qualcomm is 5G en Apple. Die hebben ze nu ook alle Apple chips doen ze nu. Omdat hun rechtszaak nu gestopt is sinds afgelopen jaar. Ze produceren dus nu alle Apple producten. Qua chips, etc. Daarnaast heb je nog Carnival. Nou, die had ik laatst ook over. Dat is nu maar een van mijn best presterende. Daar ga ik ook nog wat toevoegen. Voornamelijk omdat er ook laatst nieuws was bijgekomen. Dat ze nu ook genoeg leningen hebben. En dat een Saoedi-Arabische beleggingsinstitutie heeft geïnvesteerd. En ja, als die er eenmaal in zitten en erin gaan zitten, is het meestal positief. Die zijn gewoon goed in geld verdienen. Dus ik zal mijn holding daarvan vergroten. Ingelijks met Footlocker. Die wil ik ook vergroten omdat ze nu gewoon een goede yield hebben en nog een laag payout ratio. En ze verhogen hun dividend regelmatig met 10% de afgelopen 10 jaar. Dus dat is zeer interessant om in te stappen. Voor de rest, ik heb mijn aanschafprijs naar beneden afgeschaft bij verschillende aandelen. Ik probeer het aan het eind van de maand nog vooral veel te doen voor mijn vastgoedbeleggingen. En dan zit het op zich wel goed. Ik ben heel tevreden met het bedrijf die ik nu heb. Ik heb bijvoorbeeld Johnson & Johnson heb ik nu gewoon de aanschafprijs goed van verlaagd. Dus daar ben ik heel tevreden mee. Die is nu toch al een tientje lager dan eerst. Dus, het gaat allemaal de goede kant op. Dus dat is een beetje wat er gebeurt is in mijn portfolio. Nou, hebben we dat besproken, kunnen we nu in één keer door naar de risico's en de voordelen van dividendaandelen. Nou, wat is een voordeel van beleggen? Nou, ten eerste kan je toekomstbeeld een stuk beter verbeteren. Je kan natuurlijk ook veel hogere rendementen halen, want de spaarrekening biedt nu maar 0,0%, 0,01% rente aan. Dat is helemaal niks. Nou, met marktaandelen pak je meestal, bijvoorbeeld met dividendaandelen, pak je al gelijk 2,5% rente erop. Want dividend is een soort van rente. Ja, waar zorgt het dan precies voor? Nou, het zorgt dan voor een constante stroom van inkomen. Door mate van dividend en koerswinst kan je dus een tweede stroom van inkomen opbouwen. En vooral de dividendroute is een stuk stabieler. Dus de dividend is eigenlijk de manier om een tweede stroom van inkomen op te bouwen. De koerswinst verandert natuurlijk dag op dag. En dividend, als je eenmaal het aandeel hebt, zal constant blijven. En het kan ook nog omhoog gaan, daar later ga ik nog wat meer op in. Nou, ten derde, beleggen is zeer leerzaam.
Je leert er ook hele interessante mensen op kennen op het gebied van forums en van die groepen, van die informatiegroepen. En je gaat de economie beter snappen, bedrijven beter snappen. Waarom doen ze het precies? Oh, dat is de achterliggende gedachte van die reclame, et cetera. Oh, en dit doe ik en wat ik juist niet moet doen. Bijvoorbeeld fear of missing out, zulke dingen. Leer je jezelf ook beter kennen. Nou, we hebben het al een beetje over gehad, maar de tweede stroom van inkomen is een van de grote voordelen aan dividend. Het biedt namelijk een instabiele instroom op jaarbasis van inkomen. Dat zorgt dus later voor dat extraatje van €500 per maand. Maar het kan ook €1000 per maand zijn, het kan ook €20 per maand zijn. Maar elk beetje helpt. Dus voornamelijk wat het interessant maakt is om tot een bepaalde leeftijd het dividend te blijven herinvesteren. En dan kan je dus langzaam een soort van sneeuwbaleffect opbouwen, waardoor je later een fortuin kan opbouwen. Nou, de risico's, dat zijn vrij simpele risico's. Je hebt natuurlijk marktrisico, als de economie slechter gaat, zoals in deze tijden door een virus. Dat dan het marktsentiment daalt en dan heb je natuurlijk ook renterisico. Nou, een stijgende rente zal natuurlijk leiden tot minder consumptie. Maar daar hebben wij juist nu geen last van. Zoals we weten is in Amerika juist nu enorme leningen worden doorgeduwd. 2 maal 2300 miljard. En dat zorgt ervoor dat de rente daalt. Dat is nu namelijk tussen 0% en 0,02%. Wat wel eens goed is dat er meer zal worden geconsumeerd. Alleen door de huidige situatie is het natuurlijk lastig om naar de winkels te gaan. Dus er zal later nog wat meer opkomen. Dus dat is gewoon nog onzeker. Nou, het inflatierisico is natuurlijk vrij duidelijk. Door inflatie wordt je rendement natuurlijk minder. Want je koopkracht van je inkomsten wordt ook dan minder. Want ja, je geld wordt minder waard. Liquiditeitsrisico, dat is voornamelijk dat je beleggingen niet of nauwelijks worden verhandeld. Dus dat je aandelen niet meer worden verhandeld, dan kan je het ook niet meer liquideren. Dus dan heb je eigenlijk aandelen die niemand wil. En dan kunnen ze gewoon niet verkocht worden. Valutarisico is natuurlijk, als de ene munteenheid meer waar wordt dan een ander of juist daalt. Maar je wilt juist dat de koers van die andere valuta juist stijgt, waardoor je dus meer geld krijgt voor die ene euro die je had ingeleverd. Dan wordt eigenlijk namelijk de euro minder waard, wat je normaal niet wil, maar in het geval als je dan buitenlands investeert, dan wil je dat wel. Dan heb je namelijk meer rendement op je belegging. Dat speelt echt wel een grote rol, voornamelijk bij het grote getallen. Nou, met kredietrisico, dat is dan voornamelijk dat wanneer staan ze op faillissement en dan zal dus ook de koers dalen en zal het dividend worden geschrapt. Dat zie je dus nu ook al in bedrijven op dit moment. Bijvoorbeeld Boeing, want ja, die hele travel sector kan het niet handelen en dat zie je dus ook met de cruise lines. Ze schrappen dus hun dividend omdat ze wachten dat de economie weer op gang komt. Nou, met deze ijskap wil ik eigenlijk laten zien wat de belangrijke waarden staan en waar mijn beleggingskeuze op wordt opgebouwd. Het gaat natuurlijk van fundamentele analyse ben ik, dus je gaat van de basis naar hoog. Dus ja, ik kijk natuurlijk eerst altijd naar het bedrijf. Is het een cyclusbedrijf? Dus is het afhankelijk van bepaalde factoren en wat maakt het uniek? Dus de moot, dus de defensiekracht van een bedrijf. Daarnaast kijk ik naar de dividendstrategie. Keren ze juist zoveel mogelijk dividend uit of zo consistent mogelijk, zoals Coca-Cola bijvoorbeeld. En voor zo hoog mogelijk is het vaak van die mortgages. Dus bedrijven die dan veel mogelijk winst proberen te maken en uit te keren naar hun aandeelhouders. Dan zie je dus ook dat die twee samen 50% van mijn keuze vormen. En dan ga ik voornamelijk verder met payout ratio. En hoeveel winst per aandeel wordt er dus dan nu nog uitgekeerd en hoeveel is dat vergeleken met de earnings per share, dus hoeveel ze verdienen per aandeel. Dat vormt 20% van mijn keuze. Bedrijven die dat bijvoorbeeld laag hebben zijn Food Locker en Pepsi. Cola heeft zelf een vrij hoge payout ratio, dat zal ik even laten zien. Zie je dus dat het payout ratio een stuk hoger is vergeleken met Pepsi. En daarom zal ik nu ook meer focussen op Pepsi in plaats van Cola. Ja, qua dividendgroeipercentage, kijk, dat gaat eigenlijk hand in hand met de payout ratio. Want des te meer ruimte je hebt om je dividend te groeien, zal natuurlijk ook je dividendgroeipercentage hoger zijn. Bijvoorbeeld vrij hoog in de 90% zit, dan kan je maar misschien maar 2%, 3% groeien. Dus daar moet je ook je beslissing maken. Ja, dan verder kijk ik naar yield. Dat is eigenlijk maar 10% van mijn, als ik een dividendaandeel kies. Want het gaat mij voornamelijk meer om die onderliggende waarde. Het geld verdient geld. Dat is het idee achter dividend groeien, investeren. En zo worden ook mensen ontzettend rijk. En ja, daar verderop, wat kracht is juist van compounding. En dat kan ik met dit voorbeeld goed laten zien. Nou, dit is de website die ik gebruik om mijn dividend te calculeren en wat de toekomstige groei daarvan is. Ik heb nu dan een investment van €26.000. Daarvan is eigenlijk €17.000 in dividendaandelen. Ik stort nu gemiddeld €650 per maand. En dat komt voornamelijk door mijn huidige situatie. Ik kan mijn huur gewoon gemakkelijk aflossen en ik kan ook gewoon gemakkelijk mijn kosten dekken op dit moment. Dus ik probeer zoveel mogelijk te investeren in aandelen die goed geprijsd zijn. Mijn aandelen groeien nu 6,5% per jaar op het gebied van dividend gemiddeld. Het dividend yield van mijn portfolio is op dit moment 5,5%.
Ja, ik wil eigenlijk over een periode investeren tot mijn 50ste. Inflatie, daar ga ik uit van 3%. Dat is waarmee het vorig jaar in Nederland de euro achteruit ging. Assumed growth rate of share price ga ik uit van 5%. Dat is vrij mild, maar dan weet ik zeker hoe het gaat zitten. Current age van 19 zal ik uitkomen op een vrij leuk bedrag. Daarnaast zal ik natuurlijk ook mijn investeringen per maand ook verhogen naarmate mijn inkomen zal stijgen. Ik zal altijd vrij agressief gaan beleggen, waar minder risico voor is. Ik probeer dus in eind 2020 €26.000 mijn dividendportfolio te hebben. Nou, als ik dan dus 50 ben, gaan we daar nu kijken. Nou, dan kom ik dus uit op een totale balans van 2,3 miljoen. Dat is dan zonder inflatie meegenomen, kom ik dan uit op 2,3 miljoen. En dan komen we dus uit op krijgen we €56.000 per jaar. Of dan krijgen we een salaris van €56.000 per jaar. Dus €56.000 delen door 12. Dus iets van 4700 per maand. Dus dan komen we uit op €4700 per maand. En dat is een goed bedrag om maandelijks te krijgen en om van te reizen of andere dingen te doen. Kun je natuurlijk ook je kinderen mee naar school zetten, etc. En is dat gelijk allemaal wel afgedekt. Ik heb er dus iets van 22 jaar over gedaan. Nou, als je dan 48 bent, is het alweer 2 miljoen. Het sneeuwbal-effect is enorm groot. En dat wil ik ook even gewoon met dit voorbeeld laten zien hoe groot dat is. We zijn dus terug nu bij de presentatie. Dan gaan we nu kijken, wou ik even nog goed laten zien wat de gevaren zijn van zoeken naar yield. Nou, met yield heb je natuurlijk verschillende bedrijven keren juist heel veel uit, zoals ik eerder zei. Dat zijn voornamelijk bedrijven die maximum uitkeren van hun dividend of dat die moeten doen volgens de wet. Je hebt bijvoorbeeld Altria, dat komt omdat hun marktaandeel heel groot is en de vraag afneemt. Dus we doen elke keer de prijs van sigaretten omhoog om dat te compenseren. Nou, met die 7 haalbare bedrijven, dus die 0 tot 4%. Dat zijn bijvoorbeeld de Johnson & Johnson's, de Coca-Cola's, de Pepsi's. Dat zijn bedrijven die gewoon heel groot zijn, heel stabiel en die keren dus een klein bedrag uit van hun complete balans om zo gezond mogelijk te blijven. Dus de bedrijven van 4% tot 20% die hebben meestal iets meer risico, maar dat hangt heel erg af per casus. Dan gaan we dus verder met het dividendgroeipercentage. Dat gaat voornamelijk over het sneeuwbaleffect, dus wat ik gewoon net had laten zien in dat voorbeeld op die website van Investopedia met die calculator. Dan heb ik het nu nog even wat visueler aangeboden. Dus 1 aandeel zal jaar 1 €10 opleveren in dividend. En dan jaar 2 na 10% verhoging €11 en dan jaar 3 €12,1 en etc. Dus ja, de incrementele verhogingen van dividend op jaarbasis zie je dus ook je inkomen stijgen. En dan heb ik dus nu nog geen inflatie meegenomen. Nou, die volgende eis is de payout ratio. Hoe meer ruimte er is voor groei van dividend per aandeel. Dus als we maar 35% al uitbetalen, dan 75%. Kan dus een bedrijf in een periode van 2020 tot 2030 hun dividendpercentage verhogen met zo'n 45%. Dus dat is heel fijn als je dan daar bent geïnvesteerd. Dan levert elk aandeel 5% meer op in 2030. Dus dat is een vrij hoge stijging. Ja, qua dividendstrategie die bedrijven hanteren. Nou, je hebt bijvoorbeeld Shell, die keert dan 14% hier uit. Vastgestelde uitkering van dividend, of maximaal, zoveel mogelijk dus. En dan heb je natuurlijk de incrementele verhogingen van dividend. En dat gaat dan samen met sterke bedrijven en een goede balans. Die verhogen dus hun dividend op jaarbasis. Met kleine verhogingen of hoge verhogingen zoals 10%, maar meestal tussen de 5 en 8%. Dus elk aandeel creëert per jaar meer winst en meer omzet. Dus geld creëert geld. Dat is wat je moet onthouden nog even over de situatie van nu. Het voordeel van de daling van de markt als je een dividendbelegger bent. Nou, de koopjes worden goedkoper. Dus ja, je moet zien als je door de Albert Heijn loopt. Je hebt nu veel meer koopjes. Zoals Foodlocker, Cola, Pepsi, etc. Het marktsentiment was laag afgelopen week. Het is nu dan hersteld door die enorme stimulus van de Federal Reserve. En daardoor zijn de aandelen natuurlijk ook gestegen. Maar je hebt nog steeds volatiliteit. Bijvoorbeeld straks kan er heel negatief nieuws uitkomen. En dan zal het weer kelderen, etc. Je hebt namelijk nu een hele volatiele markt. Dus de kans is op koopjes groter. Ik blijf dus gewoon lekker continu investeren. Wanneer kan. Dan gaan we dus verder met mijn doel van dividend investeren. Nou, mijn doel van dividendgroei investeren is twee dingen. Een dividendinkomstenstroom gepaard met mijn AOW. Zodat ik heel stabiel kan genieten als ik eenmaal ben gestopt en dat ik geen worries heb. Dus ik ga begin van mijn leven investeren om later een goed leven te kunnen hebben als ik of niet meer kan werken, dat er iets gebeurt met mijn gezondheid of
andere situaties dat ik misschien iets meer gekke dingen wil doen, dus meer op avontuur op een bepaalde leeftijd. Dat ik dan gewoon kan stoppen en een hele stabiele inkomstenstroom achter me heb staan. Daarnaast is ook door die kracht van compounding en continu herinvesteren, kan je die enorme sneeuwbal blijven doorduwen en dat wordt steeds groter naarmate de jaren. Dus als ik bijvoorbeeld een leuk werk heb of een leuke onderneming, dan kan ik bijvoorbeeld tot mijn 60 doorwerken en dan kom ik dus uit met 2,2 miljoen aan dividendaandelen. Die sneeuwbal zal alleen maar harder en harder gaan. En ik ga dus nu uit van €650 per maand, maar dat kan later natuurlijk ook €2000 per maand zijn als dat kan. Dus ik ga ervan uit dat ik mijn investeringen zal verhogen naarmate de jaren. Ja, op dat gebied ben ik nu dan de risico's en voordelen ben ik dan doorheen geweest. En dan verder met het nieuws. Nou, zoals we weten is Bernie Sanders is gestopt. Sinds 8 april is dat echt bekend. Maar hij blijft nog steeds wel een democratische steun. Nou, we weten allemaal dat Bernie nu al 2 maal is vernacheld door de Democratic Party. Je hebt nou nu dat Joe Biden de race aan het winnen is. De markt was voornamelijk hier blij mee omdat Bernie Sanders zelf wel vrij extreme views had. Dus op het gebied van hervormingen, van belasting en op verschillende dingen. Zoals bijvoorbeeld op belasting van het uitgeven van aandelen en het verkopen en inkopen van aandelen. Dus de exchange op de New York Stock Exchange, waar je bepaalde belastingtarieven op gooien, dat is er nou nu niet. En daarnaast zou hij ook de farmaceuten aanpakken. Dus ze hebben daar nou enorme hoge rekeningen op het gebied van zorg. Bijvoorbeeld als je daar op de IC ligt voor 2 dagen kost dat $3000. Dat weet ik zelf vanuit een vriend van mij. Als je bijvoorbeeld een coronatest wil doen, dan kost dat $500. Dus dat zijn enorme bedragen. Dus in Amerika is het heel normaal om zo'n enorme pot geld nog naast je te hebben. Biden is nu de kandidaat die dan tegen Trump zal gaan. Er is er enige commotie over, want Biden heeft namelijk een aantal problemen op dit moment. Mensen denken dat hij iets van dementie heeft of een spraakgebrek. Ja, dat voorbeeld heb ik hiervan, dat zal ik even laten zien. Hier is dus de clip van Biden, dan zal ik het even goed laten zien wat er aan de hand is daar. We hold these truths to be self-evident. All men and women created by you know this. En dit gebeurt dus wel vrij vaak. En Trump, ja, we weten allemaal, het is eigenlijk een soort van... Trump die gaat er vrij agressief op in. Dus die is ook gewoon een master erin, dat is gewoon echt een New Yorker. Daar heb ik dan het volgende voorbeeld van. De politieke strijd is nu echt bezig in Amerika. Trump, ja, die noemt Biden nu gewoon Sleepy Joe. En dit is een van de voorbeelden van zijn meest recente rallies. Now, Sleepy Joe would say the unemployment rate in the great state of Ohio. No, you're in South Carolina. Joe, you're in South. Come up. You ever see the guy that no, it's South Carolina. It's not Ohio. Okay. Then he goes, all right, Iowa. Did you say Iowa? No. En dan op deze manier gaat hij verder in de video. En dat, ja, het is een bijzondere situatie daar. Natuurlijk is Trump ook een bijzonder persoon, maar ja, iedereen heeft iets. En daarnaast ook zijn Twitter-account is ook wel interessant om te volgen. Gewoon omdat hij ook echt invloed heeft op de markt. En dan kan je misschien nog niet op inspelen, maar dan zie je wat meer wat er aan de hand is. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje het nieuws van vandaag. Je hebt natuurlijk die stimulusbill die er aan de hand is. Dat zorgt voornamelijk voor dat kleinere businessen, dus medium business tot small business, beter voorstaan. En er worden ook verschillende obligaties nu opgekocht die dan eigenlijk bedrijven zouden neerhalen, zoals Ford. Dus ja, dat is een beetje de video van vandaag. Ik hoop dat het voldoende is. En als je dit interessant hebt gevonden, laat alsjeblieft een like en een subscribe achter. Dankjewel.